Xarang, feliz noche, bienvenido a otra edición de Noticias Live. Mi nombre es Tito Laclay. Para a duração do programa de conversar com o meu invitado. Mas não é por foi semana passada. Eu tive o prazer de ter de promedia em vivo, ao dentro do estúdio. Eu tive algum viaje, pero via de conexão transatlântico, Zoom, para me conversar com ele. Eu aqui para conversar com ele dentro do estúdio. Eu tive o prazer de ter aqui. Eu nada menos com membro da Tweede Kamer de Holanda, Parlamento Holandês, que está aqui para representar seu partido, entre outros, D66. Seu nome é Hira Dijk. Nós conhecemos outro, dus me mag tutelen, está je en jij, dus zitten wij te gezellig para nos conversar. Pero met de holandês, está sendo papiamento, para assim eu vou comunicar melhor em futuro, pero ainda nós te conversar com ele. Tem holandês, me seguro que abo não tem nenhum problema para compreender. Dus bij deze wil ik even welkom heten bij ons eerste keer in het programma op Aruba, Wandusitera. Hira Dijk, Hira, ik mag jou zeggen, want we hebben elkaar gesproken. Dus bij deze, welkom op Aruba en welkom in mijn programma vandaag. Dankie. Masha, dankie. Oké. We hebben elkaar een paar keer gesproken. Maar als ik iemand in mijn programma zit, daar waar jij zit nu, vraag ik altijd één vraag. Wie is die persoon? Ik kan die twee kanten op. Ik kan de kant op van de persoonlijke kant. Of de professionele kant. En sommigen doen de best of both worlds. Combineren ze allebei. Hebben we gewoon meteen een beter product. Dus als ik vraag, wie is Hira Dijk? Dan is het antwoord. Wauw, dat is een mooie vraag. Okay. Ik ga ook het beste van twee werelden doen, denk ik. Ik ben iemand die altijd positief is. Ik ben geboren en getogen in Delft. En ik zet me graag in voor anderen, voor de maatschappij. Okay. Ja. En zo ook mijn politieke carrière. Oké. Duidelijk. De eerste vraag is officieel heel simpel. We kennen elkaar via. En je zit al een paar maanden in het parlement of in de Tweede Kamer. Er is de vraag heel simpel. Hoe is het? Hoe is het? Ja, hoe is het? Ja, hoe gaat het met het parlementsleven, met het Tweede Kamerleven? Hoe gaat het? Ik vind het geweldig. We zijn net 12 november geïnstalleerd, dus we zijn een paar maanden onderweg. En ik weet niet of jullie ook die roltrappen kennen van de Tweede Kamer. Maar elke dag als ik daarop ben, dan denk ik, wauw, dit is echt episch dat ik hier mag zijn. Okay. En dan heb je gewoon een super gevoel van, ik mag dit werk doen. Een hele eer. En ik moet zeggen, we hebben gewoon hele leuke mensen. Iedereen heeft er zin in, dus ik heb het echt naar mijn zin. Oké. Je zegt dan 3 maanden Kamerlid. Ben je al ingeburgerd? Heb je de draai al gevonden en heb je het naar je zin? Ja, want hiervoor was ik raadslid in Delft. Ja. En daar was ik ook docent aan de Haagse Hogeschool. Vorig jaar heb ik een master afgerond. En als je het vergelijkt met wat ik daarvoor deed, vind ik dit heel erg overzichtelijk. Want dit is gewoon nu mijn baan. Ja. Dat is de vraag altijd. Je hebt een voorzicht, je hebt een gedachte van wat het gaat worden. En dan kom je aan als het heel iets anders. Ja. Is dit echt wat je gedacht hebt dat het zou zijn? Nee. En dat ligt niet aan het onderwerp. Want koninkrijksrelaties, dat gaat me echt aan het hart. Maar als je kijkt hoeveel kennis wij hebben in Nederland over het koninkrijk, dat kan wel beter. Dus dat had ik niet zo verwacht. Oké. Zijn er dingen, eventjes persoonlijk over je werk, zijn er dingen die je meteen leuk vond en dingen die je minder leuk vond en zeggen, dit is dan echt dit, laat ik met minder leuk beginnen. Hè? Dus het minder leuk, ik had niet verwacht, ik had het natuurlijk, toen ik er nog niet zat, had ik wel gehoord dat er heel veel moties werden ingediend. Maar nu ik er zit, is het echt zo. Er worden echt heel veel moties ingediend. Heel veel leeswerk. Nee, die moties dus waar we over moeten stemmen. Okay. En dat had ik niet zo verwacht, want sommige moties zijn,
dat hoeft niet per se. Dus Oké. ik ben wel, daar had ik anders verwacht. Dus daar is ook een taak voor ons, gewoon als hele Tweede Kamer. Dus moties zijn een heel belangrijk instrument. Ja. Maar dan moet het ook wel goed worden uitgevoerd. Dus maar dat ligt een verantwoordelijkheid voor ons allemaal. Dus dat was minder leuk, maar dan nu komt het leuke. Wat was het leuke? Nou, het leuke is dat ik in ieder geval hele leuke, enthousiaste reacties krijg van mensen die me dan appen en dan zeggen, ja, ik hoor dat jij koninkrijksrelaties doet. Of daarnaast doe ik ook cultuur. Dan word je uitgenodigd en dan ga je met mensen kennis maken. En dat vind ik wel heel erg leuk. En dan hoor je wat er speelt. En dan ga ik alvast nadenken, hoe kan ik daarin helpen? Dus je hebt je draai, kun je zeggen, je hebt je draai gevonden na 3 maanden? Ja, ik wel hoor. Ja. Oké. Je was heel openlijk in het begin toen we met elkaar spraken. Het verhaal van je mama, die vorig jaar plotseling is overleden. Er zijn pas een paar maanden voorbij. Gaat het nu wat makkelijker hierover of is het nog steeds... Ik moet zeggen, rouwen is rouwen. Dus Ja. iedereen die iemand is verloren, die weet precies wat ik bedoel. Daarvoor had ik ook geen idee. En als iemand aan mij vraagt hoe gaat het, dan snap ik dat iemand dat vraagt. Maar ik kom net uit Curaçao, want ik wilde heel graag naar mijn familie voordat het IPCO begon. En ja, je gaat niet zo makkelijk even op en neer vanuit Nederland naar Curaçao. Dus ik had niet verwacht toen ik net wegging, want ik heb afscheid genomen. Ik kwam zaterdag aan en nu vloog ik alweer hier naartoe. Dat ik nog zo hard moest huilen. Omdat ik heb een hele speciale band met mijn tante en die is daar. En zij doet me zo denken aan mijn moeder. Dus ja, mijn moeder is er gewoon, ik mis haar gewoon, ja. En je zei over je werk dat je het zou gebruiken, je zou haar gebruiken als ik het nog goed herinner. Je zou haar gebruiken als een inspiratie voor je werk. Lukt het? Want dat is één gezegde, maar dan kom je er daadwerkelijk naar binnen en zeg je... Ja, eigenlijk lukt dat wel. Dat is een mooie vraag. Ja, want mijn moeder kon luisteren, dus zonder oordeel. En dat probeer ik nu ook. Hè. Dus ik noemde haar de Boeddha. Hè. Dus omdat ze zo goed kon luisteren en je altijd weer op weg kon helpen. En Kunnen Boeddha's goed luisteren? Dat ken ik niet. Ja, dat is in mijn perceptie. Oké. Kunnen Boeddha's zeg maar gewoon heel erg rustig zijn en een soort zen. Maar dat heb ik er misschien van gemaakt. En ik probeer dat zelf ook te doen. Dus een verhaal heeft altijd meerdere perspectieven. Gewoon niet 1 of 2. Ik vraag liever heel veel mensen, zodat ik zelf kan zien hoe een dossier werkt. En dan pas kijken, oké, welke richting wil ik eigenlijk op? Ja. Je zei dat je dat verhaal verteld off-camera over je ervaring op Aruba met kleding. Ik weet niet of je het wil. Ik vond het een leuk verhaal. Dus, want podemos compreender que hier in Aruba ela bem temprano, dus problema com outro colega de Holanda, dus het in tempo, het lag completamente novo in de Tweede Kamer, dus ela is opeens Constituição, hora que ela chega, com nang, abisse, na na dos, 3 gente abisse, vrouw, meu pai en com 3, nota quadra para biste na Aruba. Dus niet 1, niet 2, maar 3 mensen van je familie die hebben gezegd, hallo, je bent helemaal verkeerd. Ja. En dan zit je op Aruba, een dag voor het begin. Wat doe je dan allemaal? Nou, ik ging gisteren me inlezen in het programma en toen dacht ik, ze zeggen wel heel vaak, let op je formele kleding. En toen dacht ik, dat zeggen ze niet zomaar, hè? Dus je wordt gebriefd. En toen kreeg ik ineens een ingeving. Ik dacht, weet je wat, ik laat even de kleding zien, want ik heb het allemaal speciaal gekocht in Nederland. Aan mijn tante zien of zij dit formeel vond genoeg. En eigenlijk was het oordeel direct nee. En toen kwam haar man en die zei ook nee. En toen kwam er nog iemand anders en die zei ook nee. Toen dacht ik, ja, als er 3 mensen dat zeggen dat het niet formeel genoeg is. Dus ik heb mijn nichten op Aruba gebeld en gewhatsappt eigenlijk. En daar ga ik zo naartoe om te kijken of zij formele kleding hebben. Maar dat is een grappig verhaal. Bij mijn verhaal, misschien is het qua cultuur op Curaçao en Aruba misschien anders wat zij interpreteren als formeel, terwijl het anders is.
Nee, dat dacht ik eerst ook. Dus ik heb, want ik had die kleding nieuw gekocht in Nederland. En in Nederland is het winter, dus je kan niet heel veel, nou ja, gewoon nette kleren. Misschien heb ik gewoon de briefing ook gewoon, in mijn hoofd was het anders. Maar toen heb ik gewoon de kleding doorgestuurd die ik had gekocht. En toen zeiden ook mijn nichten nee. Dus eigenlijk zeiden 5 mensen nee. Okay. Dus nu wil jij weten, wat is het? Het is eigenlijk gewoon meer casual kleding. Okay. Maar voor mij voelde het heel erg formeel, omdat ik het normaal nooit zou aandoen. Okay. Maar goed. Dus het is je eerste anekdote van je eerste reis als Tweede Kamerlid. Ja, want ik dacht, nou ja, als je dan de minister-president ontmoet, moet je wel netje zijn. Hè? Zo ben ik wel opgevoed. Okay. Dus dan is het ook wel weer leuk dat je hele familie, ze zijn sowieso heel trots dat je in de Tweede Kamer mag zitten. Maar dat ze je ook allemaal gaan helpen. Is dat de eerste botsing qua cultuur op Aruba in Nederland, dat je normaal al 3 maanden netjes in het parlement zit of in de Kamer en dat je dan plotseling hier aankomt en dat men jou zegt, je kleding is niet correct. Dus is het misschien een cultuurverschil? Of je eerste botsing daarmee? Of nou ja, in de Tweede Kamer lopen we ook wel gewoon wel netjes. Alleen ik ben hier natuurlijk eigenlijk altijd op vakantie geweest en nooit in nette kleren. Okay. Dus ik heb er gewoon zelf niet zo over nagedacht. Ik dacht, ik kan niet in een korte broek komen. Zover was ik ook gekomen. Ja. Maar wat het dan wel moest zijn, dat had ik niet. En toen kreeg ik voorbeelden van mijn nichten wat het dan is. Toen dacht ik, dat heb ik wel in mijn kast hangen. Maar dat heb ik niet meegenomen. Dus moet je nu je hele garderobe die je mee hebt genomen om te veranderen? Nee, die kan ik dus nu mooi voor de casual straks gebruiken. Want we hebben best wel een intensief programma. Okay. Maar je hebt wel aan het einde van de dag, dus rond 5 uur, hebben we een informeel programma. Dan ga ik het toch gewoon daarvoor gebruiken. Dus dit is wel mijn eerste anekdote. Okay. Ja. En die heb je dan. Abbiamo con eerste Tweede Kamerlid di Holanda, recentemente installado reciente 3 luglio passato. Hira Dijk. Nolibida, welkom straks situatie nella Salstraat, Turdia. Scelta di approssima, nanta abri, voor de 6 ore mainta, de 2 ore di tardi, e del weekend, domingo, 6 ore mainta, after 6 ore mainta, de 10 ore di merdia, Semi Sonia e Beatriz te aiutava con un sorriso rimancara, per alimentavo, per abota sempre buon guida, per lo che ta cominda. Nog een paar vragen, interessante vragen. Jullie zitten net in een nieuw kabinet, die volgende week wordt, hoe zeg je dat? Beëdigd. Ja, beëdigd, ja. En dan is de vraag, men heeft op Aruba en in Nederland ook heeft men soms de vragen van, het is een minderheidskabinet. En dat het echt zou kunnen werken, of erger nog, dat het niet lang overleeft. Hoe vatten jullie dit op in de partijen? Aan D66? Nou, uiteindelijk denk ik dat een minderheidskabinet is natuurlijk iets wat we niet gewend zijn. Maar als je hem helemaal gaat afpellen, dat is dus hoe ik het zie, is dit wel het meest democratische wat je kunt hebben. Want je moet het over de inhoud hebben. Okay. Dus zowel met je coalitiegenoten, maar ook met de oppositie. Dus als jij iets wil, dan moet je gaan kijken, nou, dit is de inhoud en waar kunnen we elkaar vinden. Dus ik zie dat eigenlijk meer als iets positiefs. Zoals Henry Bontebal dat ook zei, hè. Dit is iets nieuws. En wat ik opvallend vind is dat iedereen daar zo op ingaat, terwijl ik ben natuurlijk docent geweest. Ik heb nergens een compliment gehoord, weet je. Je kan ook, dat je er kritisch naar kijkt, dat vind ik helemaal oké. Maar je kan ook denken, nou, het is iets nieuws en zoals ik ook mijn studenten leer, het is out of the box, het is, maar geef het een kans. En als iedereen zo negatief is, nou, dat hoeft niet. Wij spraken, zoals ik zei vroeger, met elkaar over de portefeuilles en hopelijk had ik jou ook gevraagd, zou je het aannemen als het was aangeboden aan jou als Koninkrijksrelaties staatssecretaris. Oh, ja. Jammer genoeg kreeg D66 de portefeuille niet. Nee. Wordt het nu moeilijker om dingen door de Kamer te krijgen dat jullie die portefeuille niet hebben? Nee, dat verwacht ik niet. Ik denk dat we een hele goede staatssecretaris nu hebben, Erik van den Burg. Die zat
hij deed al woordvoering koninkrijksrelaties. Hij was al op Aruba, ja. Ja, maar hij zat nu ook in de commissie al als woordvoerder. En ik ken hem ook als woordvoerder cultuur. Dus wat ik heb gezien is dat hij iemand is die hele goede dossierkennis heeft. Toen het naar buiten kwam dat hij de staatssecretaris werd, heb ik hem ook een appje gestuurd om hem te feliciteren. En daar heeft hij eigenlijk best wel snel op gereageerd. Okay. En ik had geschreven van, laten we er een mooie samenwerking van maken. En daar was hij ook positief over. Dus ik zie het eigenlijk wel positief. Okay. Dit is jouw eerste reis, officieel als Tweede Kamerlid. Heb je meteen een waslijst meegekregen van deze kant? Van bewoners, wat allemaal moet worden verbeterd? Ik hoorde jou nog vorige week praten over een probleem op Bonaire. Die was aangekaart een jaar geleden. En nog steeds was er niks aan gedaan. Dat is heel frustrerend. Zoiets, heb je meer van die dingen meegekregen die je nu moet gaan oplossen als je nu deze kant bent? Nou, ik heb gehoord over de zorg hier op Aruba. Maar daar hoop ik gewoon meer. Want bij Bonaire heb ik gewoon ook contact met iemand die mij aangeeft hoe de situatie is. Nou, even vragen, is dat op Aruba? Dus even vergist met de andere eilanden. Heb je van Arubanen gehoord of een situatie gehoord wat op Aruba moet veranderen? Nee, maar wel zeg maar, dat heb ik dan ook uit de media, dat de zorg hier, de ouderenzorg. Okay. Dus nog niet zo 1 op 1. Ik heb meer van Aruba gehoord over een wet. Maar die wet is voor mij zo technisch. Ja. Want daar even weer terug naar jouw eerste vraag, hoe vind je het? Daar, als Tweede Kamerlid moet je ook wel heel erg juridisch onderlegd zijn. Dat heb ik gehoord. Of mensen van de eilandraden waren ook voor de Interexpo in december. Dus dan maak je zo kennis. En daar heb ik meer over die wet gehoord dan over andere. Maar los van Bonaire, van Aruba, je had het over Bonaire. Kreeg je wel vragen van mensen vanuit deze kant? Dus van andere eilanden over wat er allemaal moet veranderen en hoe zijn ze enthousiast met jou? Ja, nou ja, voor Bonaire is dat natuurlijk het Celibon verhaal. Maar ook het sociaal minimum. Daar kwam ik natuurlijk voor Curaçao. Daar is er ook armoede. Dus ja, er is eigenlijk gewoon heel veel wat je kan doen. Curaçao is helemaal privé, dat neem ik aan. Dus daar heb je geen contact gehad met bewindsleden, dus alleen maar privé. Dus niet zo geen werkbezoek. Nee, maar ik heb wel familie die werken daar. Dus dan hoor je ook zo, dus eigenlijk mijn familieleden die op de eilanden wonen, die vertellen dan waar zij mee zitten. Ja. Dus je eerste IPCO, iedere keer worden er dingen naar binnen gegooid van we moeten dit verbeteren, dat verbeteren, dat verbeteren. En dan geven ze aan de Nederlandse delegatie met het doel omdat zij het meenemen naar de Nederlandse regering. Het probleem is, ik hoor vaker dat de dingen die worden besproken worden geaccordeerd moeten worden, toch niet worden uitgevoerd door de Nederlandse regering. No. Denk je dat dit kunt veranderen? Nou, dat mag ik wel hopen, want anders... Dat hoor ik vaker, dat mensen aangekaart worden of dat er problemen aangekaart worden van de eilanden of van alle dingen. En dan belooft de Nederlandse delegatie, wij gaan het aankaarten. Ja. En toch komt er niks van terecht. Nou ja, ik zie het wel mijn taak om daar bovenop te zitten. Hè. Dus wat je afspreekt, de mensen die nu komen voor IPCO, er zitten net als ik, gewoon veel nieuwe mensen hier op het dossier. Dus die maken ook, net als ik, de IPCO voor de eerste keer mee. Maar ik vind het wel, als je dan samen reist, dan kun je nu ook zeggen, nou, we hebben dit een half jaar geleden afgesproken. Gaat het nog volgens planning? Dus ja, daar verwacht ik wel dat iedereen daar goed op let. Okay. Er is ook een sprake van politiek deficit tussen de landen. Dus Nederland is altijd de grote, Curaçao wordt de kleinste. En we horen iedere keer dat er gedurende de IPCO men probeert dit te veranderen, maar nog niet gelukt is. Nee. Weet je erover iets? Nee, maar ik zou ook zoiets... is goed dat je dat bespreekt tijdens het IPCO, maar dat vind ik ook echt een rol voor de staatssecretaris.
En ik hoop dat hij ook snel deze kant opkomt. Oké. Leuke vraag, denk ik. Mocht de regering het niet lang uithouden. Dus laten we zeggen, het is een situatie dat kan gebeuren. Ja. Dan is de vraag voor jou, dan komen we de nieuwe verkiezingen. Dan is de vraag voor jou, gaat Hera Dijk weer op de lijst? En het zij door eigen wil of desgevraagd? Dat weet ik niet hoor. Ik ga er gewoon vanuit dat we 4 jaar, de rit 4 jaar volhouden. En niet omdat we er nu zitten, maar ook gewoon omdat ik dat het Nederland gun. Want anders zijn we iedere keer een beetje begonnen en dan begin je weer bij nul. Laat me dat zo vragen dan. Oké, de positieve kant. Laten we aannemen dat het 4 jaar gewoon 4 jaar netjes duurt. Alles kun je afmaken. En dat je dan na 4 jaar weer op de lijst zit en dan misschien een andere positie. Of moet je gaan denken, ik laat het even uitzetten, kijken of ik het echt zo leuk vind, dat ik in de volgende verkiezing weer wil meedoen. Ja, en als ik dat één ding heb geleerd, is dat ik gewoon niet zo ver vooruit kijk. Hè. Dan kijk ik bijvoorbeeld naar de raad. Toen ik in de raad zat, dacht ik, nou, dit ga ik 4 jaar doen. En toen was ik ineens bij de landelijke. Want ik heb na 3 jaar heb ik afscheid genomen. Dus wat ik wel kan vertellen is, ik vind politiek zo leuk. En dat is omdat je het voor de mensen doet. En dat ik zie dat hoe benaderbaar ik ben. Hoe mensen dan ook denken, joh, dat je daar tijd voor wil maken. Ja, dat vind ik heel leuk. Omdat ik dan hoor, nou ja, hier loop jij tegenaan, dan kan ik jou bij helpen. En dat vind ik, dat zie ik me wel een tijdje doen, ja. En als het fout gaat, zoals ik zei in het begin, de stelling van de vraag was, als het niet lukt na 3, 4 maanden, dat je dan al zegt, oké, weet je wat, ik ga het weer proberen, want het zijn pas 3 maanden. Ik vond het leuk genoeg om weer op de lijst te gaan. Ah, zo. Ja. Ja, weet ik niet. Weet je nog niet? Nee, maar ik ga in ieder geval... we gaan voor die 4 jaar. Oké. Ja. Er zijn 4 jaar omgegaan en alles is goed gegaan. Ja. Wat en je zegt, oké, ik laat het hierbij, want ik heb mijn best gedaan. Ik heb alles... Het is me gelukt om alles klaar te maken. Om voor elkaar te krijgen. Wat wil je als legende achterlaten van Hera Dijk? Als men zegt, oh die Hera... Ja. Zij was iemand. Ja, zij was degene, wat wil je dat ze over je zeggen? Zij was degene die de eilanden en Nederland dichter bij elkaar bracht. Zij was degene die wederzijds begrip kon voor elkaar krijgen. Dus dat je elkaar beter verstaat. En zij was degene die kon laten zien dat je juist van elkaar kan leren en dat je elkaar nodig hebt. Ja. Okay. We zijn bijna aan het eind. Wat is het wat je nog geleerd? Wat is de eerste les die je geleerd hebt toen je begonnen bent na 12 november toen je werd beëdigd? Wat ik heb geleerd? Eerst dat je geleerd hebt. Eerste ding die je geleerd hebt toen je begonnen was. Ik denk dat ik van mezelf dat heb geleerd. Dat ik gewoon al mijn mails zelf wil lezen. Dat ik al mijn berichtjes zelf wil doen. Want anders weet ik niet wat er speelt. En soms lijkt dat veel werk. Maar ik heb er een handigheidje nu in gevonden. Hoe ik in ieder geval bij kan blijven. En dat is wel wat ik heb geleerd. Want zo haal ik andere dingen daaruit die anderen niet hebben kunnen zien. Ben je iemand die een soort carrière ervan maakt? Of zeg je nee, ik ben die persoon die bijvoorbeeld na 3 jaar het gezien heeft. En dan stap ik op, want ik wil iets anders doen. Of zeg je nee, ik vind het best leuk. Ik kan er een carrière van maken. Je ziet me voorlopig hier. En zelfs misschien een beoogde minister of staatssecretaris. Of krijg het antwoord van, ik zal dat zien als het zo ver komt. Ja, ik denk dat als het zo ver komt. Maar dat heeft meer te maken omdat, net als bij de raad... Ik had toen besloten, ik wil toch een periode door. Want ik vind het zo leuk. Want ja, je hebt een dossier. Uiteindelijk ben je daar de expert in. En toen had ik het gevoel, ik ben nog niet klaar. Nou, toen kwam landelijk. Okay. Maar hier ook, ik wil hier een expert worden op mijn dossiers. En dat was ook de tip van de nieuwe burgemeester van Delft. Hij wordt een sterspeler op jouw dossiers. En dat wil ik doen. Nou, en dat heb ik nog niet in de vingers. Dus...
Is het al duidelijk precies wat je allemaal wil bereiken in deze 4 jaar? Heb je er een goed inzicht van, oké, ik heb genoeg informatie gekregen, ik weet wat ik moet gaan doen? Of ben je nog aan het uitvissen? Nee, ik weet het wel een beetje. Want je zei, wat heb je geleerd? Nou, ik heb ook geleerd dat dossier koninkrijksrelaties, dat wij misschien wel veel kunnen, maar dat het meeste geld ook zit en daardoor ook de beslissingen in andere ministeries. Hè. Dus ik ga niet per se over onderwijs. Dat ligt bij de woordvoering onderwijs. En dan zie ik het wel als mijn taak. Ja, ik weet dat, maar andere partijen moeten zich daar ook bewust zijn. Dat we ook nog een start hebben aan de andere kant van de wereld. Ja, dat is nog wel een lange weg hoor. Okay. Voordat iedereen dat doorheeft. Als iemand die aan het kijken is, op Aruba, Curaçao, of Nederland zelfs, en die zegt, ik wil ook zoals Hira worden. Ja. Ik wil ook zoiets gaan doen. Zou je het aanraden? Zeker. Ja, want dan ga ik weer iets wat ik spontaan heb uitgesproken toen. Want je hebt in de Tweede Kamer komen klassen van de middelbare school komen naar de Tweede Kamer. Echt dagelijks krijgen wij heel veel klassen rond. En dan vraagt ProDemos, want die organiseren dat, aan Kamerleden heb je tijd om even een praatje te maken met deze scholieren. Nou, dat heb ik gedaan. En toen vroeg zij, wil je nog wat meegeven aan deze groep? Toen zei ik, ja zeker. En dat is eigenlijk precies ook wat ik dan aan de mensen thuis of wie er ook kijkt. Weet je, zet je in voor politiek of voor de maatschappij. En niet alleen omdat dat moet, maar meer omdat je dan uit je eigen bubbel gaat. Want we zitten allemaal eigenlijk op social media in je eigen algoritme. En zo leer je elkaar niet kennen. Maar als je je inzet voor de maatschappij, of dat nou politiek is of via vrijwilligers, dan ben ik ervan overtuigd dat je andere mensen leert kennen en dat je zo meer begrip voor elkaar kan krijgen. En dat hebben wij nu wel echt nodig. Okay. Dus dat zou ik willen meegeven. Okay. Heer, ik wilde je bedanken voor je tijd, dat je genomen hebt om hier te komen. Ik vind het heel eer dat jij mij dat jij mij hebt gekozen als ik de eerste interview mag hebben met jou. Want iedereen gaat je daarna achtervolgen op Aruba. Want ik wil dat mooie meisje ook mee praten. Zo zien ze jou ook. Maar bij deze hartelijk bedankt en ik wens je heel veel succes. Ja. En dat aan het eind van je bezoek, misschien spreken we elkaar nog en dan zeg je, wauw, wat een mooi eiland. Ja. Wat een mooi eiland. En dan zie je, dus nogmaals bedankt voor deze première. Ja, niks te danken. Masha, dank je. Ik vind het een eer dat ik word uitgenodigd. Graag gedaan. Dank je wel. Masha, dank je. Yes. Oké. Nou, hier membro mais novo da Tweede Kamer de Holanda, D66, partido que representa, e também a Comissão de Relação de Reino, presente na rua agora aqui, para começo de reunião de IPCO, e ela é nosso visita, sua primeira visita aqui dentro, ante o primeiro parlamentário of Tweede Kamer que te conversar conosco. Para agora aqui, danke para a atenção, tchau, met die seguinte programa. Heb je aqui o Dr. Greg Peterson, estamos falando over de chocos aqui na Aruba e natureza. Como tudo sei, está em cada encontro e que todos prosperam. Por agora aqui, passe uma feliz noite.